En zo komen we dan op Griet haar sliepkamer aan. Oh, dan ga ik een koffer om mij naar boven. Dat ging het goed. Nee, dat hier niet hoeven. Maar ja, ze verklaren hoe de buurt net van u staan, hè wel. Oké. Wat voor kleren hast u aan? Ja, dit is weer meer theater, hè? Als de chique toestanden doen, als dat zo. Moe! Dat is een heel prettig van dat. Dit is ook de glitter voor theater. Dus ze haast van alles wat, ja. Hey Griet, check die hier nog eens een keer. Ja, helemaal ja. Zit al helemaal een beetje zat maat, net? Ja, fantastisch. Kreer als een kruisbui. Dat wordt altijd van 88. Hè? Dat mag ik bezien. maar de steen, schoon Cecilie is min nog. En dat is net niet ongelijk, dat is elk optreden is geweldig. Het is, ja, schitterend. Het is eigenlijk mooi. Het is eigenlijk gezellig. Hip, hip, hip.